Wellicht in het Fries niet helemaal hebben kunnen volgen. Natuurlijk nogmaals hartelijk welkom bij de 69e Keuringsdag, de Fokdag, traditioneel in Blauwhuis. Vandaag vanwege omstandigheden u allen wel bekend hier op deze schitterende locatie. En vooraf alvast een bijzonder woord van dank aan de mensen van de manege Gasterloon, die tot in de perfectie alles voor elkaar hebben en ook in de afgelopen dagen prima hebben samengewerkt met onze mensen van de Fokvereniging om deze accommodatie vandaag in topconditie beschikbaar te hebben voor een, naar wij hopen, topcollectie Friese paarden. Ring 1, de hengstveulens, ring 2, de merrieveulens, ring 4, de eerste groep, een hele kleine groep, 4-jarige merries, 2 in getal en aansluitend de eerste groep 3-jarige voor opname stamboek, dan wel sterfverklaring. Nogmaals, goedemorgen. Omstandigheden zijn ideaal, prachtig weer. Ik heb begrepen dat het zonnetje er vandaag mogelijk nog doorheen komt. Ik mag u namens het bestuur van de Fokvereniging, het Frieske Hinder, opgericht op 29 januari 1952 in Sneek. En dus dit jaar de 69e editie. Normaliter, na de afgelasting van vorig jaar, zou dit vandaag de 70e editie geweest kunnen zijn. Door omstandigheden komt dat er dit jaar niet van en hopen we volgend jaar op onze oude vertrouwde locatie in Blauwhuis de 70e editie met elkaar te beleven. We hopen natuurlijk op een mooie dag met goede resultaten. We hebben een heel aantrekkelijk programma met mooi gevulde keuringsrubrieken en daarnaast ook een schitterend middagprogramma met tal van hoogtepunten. Finales, bestgaand rijpaard, tuigrubrieken, een paar shows, voor elk wat wils zou ik willen zeggen. En ja, in het bijzonder een bijzondere dag vandaag voor onze voorzitter Roelof Bos, die vandaag afscheid neemt van de Fokvereniging na een 10-jarig voorzitterschap, wat zich heeft gekenmerkt door prachtige resultaten en een hele mooie vereniging achterlatend naar zijn beoogd opvolger, de heer Wolfswinkel, u allen inmiddels denk ik ook wel bekend. And then last but not least, a special and warm welcome to all the viewers from abroad. We hope you like everything what is happening here today, and we hope to present you most of the day an excellent quality of Frisian horses in diverse categories, and we hope that you enjoy the day. And once again, welcome, and see what will happen on this fantastic location today. Ring 1 de hengstveulens, ring 2 de merrieveulens. In ring 3 het eerste enter mooi op tijd binnen. Compliment aan de stal de Mersken die zo vlot present zijn. En een oproep aan alle stallen, trainingsstallen en natuurlijk aan alle leden om ervoor te zorgen dat we mooi op tijd kunnen beginnen. En dat er vlot doorgekeurd kan worden door de diverse juryleden. Kijken we even naar het tijdschema voor vandaag. Rubriek 1 naar de hengstveulens dus, zoals gezegd in baan 1. Catalogus nummers 106 tot en met 115. Dan in ring 2 de merrieveulens, eerste groep 136 tot 145 in baan 2. Dan in rubriek 3, in baan 3, de entermerries. Aansluitend gevolgd door de twentermerries. Rubriek 5, opname 4 jaar en ouder, een tweetal paarden, te weten 180 en 181. En vervolgens in diezelfde ring 4
de opname voor 3 jaar, de catalogusnummers 182 tot en met 187. Dat is heel kort door de bocht even de indeling in de diverse keuringsbanen. Voorselectie dus om 8:45 exact. Om 8:30 beginnen we met de eerste groep daarin. En de jury bestaat vandaag uit de dames Linda van der Houw, u natuurlijk allen wel bekend. Zelf altijd op hoog niveau gereden. En mevrouw Simone Terpstra. En zij zijn verantwoordelijk voor de samenstelling van de finale groepen die we vanmiddag in het middagprogramma kunnen bewonderen. 180 graag met de meeste spoed naar de vooropstelling bij ringmeester Hettinga. Ring 3, ringmeester Harm van der Meulen. Bij ring 1, voor zover ik dat hier vandaan kan bekijken, ringmeester de heer Faber. En in ring 2 de heer Bootsma. Natuurlijk alvast op voorhand een woord van dank aan alle instellingen en bedrijven die deze dagen, zowel donderdag als vandaag, mogelijk hebben gemaakt. U vindt ze op pagina 4 en 35. Ik zou zeggen warm aanbevolen om die lijst eens even tot u te nemen. Dan heb je een indruk van alle fysieke en financiële steun aan deze dag. 108 en 169, graag naar ring 3. 168 en 169. ...182 graag ook naar de vooropstelling. Die is dan net aanmelden. Dit is 181, 180 hebben we niet. ...180. Oké. Oh. 180 blijft dus hier in baan 4 aanwezig. Dat betekent dat alleen 181 op dit moment beoordeeld wordt voor een mogelijke opname, dan wel sterverklaring. En aansluitend verwachten we daar dus in die piste de eerste groep 3-jarigen. En die vindt u op pagina 44, te beginnen met 183 tot en met 187. Want 182 is afgemeld. De jury hier in ring 4, voorzitter mevrouw Sabine Zwaga uit Jouweren, samen met mevrouw Annemiek Elzinga uit Oosterstreek en last but not least Jan Hellings uit Oudsbergen in België. Ring 3, waar de enters op dit moment worden beoordeeld, het gebeurt door de heren Piet Bergsma, inspecteur, samen met Manuel Gasseling en aspirant jurylid Dick Brummel. En de hengstveulens worden beoordeeld onder voorzitterschap van inspecteur Corrie Terpstra, samen met de heer Frans Smits
en mevrouw Wieneke Blom. En dan hebben we daarnaast de jury voor de Merrie Veulens, bestaande uit Popke van der Meulen, Jolanda Slootjes, en natuurlijk Willem Sonnema. Dan hebt u ook de identiteit van alle juryleden, voor zover u ze niet in het programmaboekje hebt opgezocht. Programmaboekjes zijn nog ruim voorradig en beschikbaar. Eén vierjarige dus op dit ogenblik in de ring. Hier in ring 4 voor opname en eventueel sterfverklaring. Ja, in deze entourage missen we natuurlijk wel een klein beetje, en dat is enige weemoed, niet vreemd aan denk ik, de karakteristieke kerktoren van Blauwhuis. Ja, door de omstandigheden zijn we dit jaar uitgeweken naar deze schitterende locatie in Gaasterland, waar over een kleine 3 weken ook de centrale keuring van het KFPS gaat plaatsvinden. En dat is ook een prachtig evenement waarvoor ik u natuurlijk allemaal van harte uitnodig. Eerste groep 3-jarigen, 183 tot en met 187. Houdt u ze gereed bij de vooropstelling. En dat geldt ook voor de overige groepen. Zorgt u er op tijd voor dat u bij het meetmoment op tijd aanwezig bent. En vervolgens melden bij ringmeester Rijn Hettinga hier in ring 4. Het verlossende woord wordt gesproken door mevrouw Sabine Zwaga. Ja, goedemorgen namens het hele juryteam hier. We keuren vandaag in 4 banen. Wij hebben vandaag de eer om de opnamerubrieken, de kroon- en modelmerries te keuren. En we zijn begonnen met de rubriek 4 jaar en oudere veulenboekmerries, waar catalogus nummer 180 afwezig was. Eén merrie dus in deze rubriek, 4-jarige merrie, 181. Merrie met veel rasuitstraling, kijkt helder de wereld in. Een hele sierlijke belijning, evenredig gebouwd. Mooie schouderpartij. Merrie zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Merrie beschikt over correcte beenstanden. We zouden graag wel wat meer kwaliteit zien in het beenwerk. De merrie stapt actief, sluit goed aan. In draf toont de merrie veel zweefmoment, veel afdruk. Merrie wordt vandaag opgenomen, sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Nou, een mooie duidelijke uitleg, zoals we dat gewend zijn van mevrouw Zwaga. En een mooie start van deze eerste rubriek. Meteen een sterpredicaat. En nou, dat geeft in elk geval moed voor de rest van de dag. En dan weet ik wel, één zwaluw maakt nog geen zomer, maar het is toch een heel aantrekkelijk en leuk begin. Uw applaus voor 181 Dea Lientje van Kwartwoord. Geboren in 2017. De vader is Torben. De moeder Sita Lientje van Kwartwoord. Moedersvader Jasper. Fokker, paardenfok en handelsstal Luinstra in Surhuizen. In eigendom bij mevrouw Stefanie Roos-Gerius in Kootstertille. Gefeliciteerd. En dan de eerste groep 3-jarigen graag met spoed naar de vooropstelling. ...182 kunt u dus doorhalen en dat houdt in dat we 183 tot en met 187 hier graag zo snel mogelijk in de vooropstelling willen. En uiteraard vriendelijk verzoek om er ook voor te zorgen, leden, dat de jury's bij de veulenbanen vlot kunnen doorkeuren. En hier in ring 3 de enters. En deelnemers aan de voorselectie, houdt u er rekening mee dat er op tijd wordt begonnen en dat u dus ook op tijd los gaat rijden en vervolgens in de betreffende piste aanwezig bent. Om onder het strenge toezicht van mevrouw Linda van der Houw en Simone Terpstra te worden beoordeeld en mogelijk een plek in de finale vanmiddag af te dwingen. En we wensen u daarbij allen, of u nou met een hengst, een ruin of een merrie rijdt, heel veel succes. Heerlijk temperatuur hier in Gaasterland. Het zonnetje er straks nog even bij wil komen, is het helemaal voor elkaar. En hoewel de beleving en de sfeer wellicht iets anders aandoet dan u gewend bent van Fokvereniging Blauwhoes, in het meestal feestelijke Blauwhuis, hopen we toch dat we met elkaar als liefhebbers, en roep ik iedereen hierbij op om daaraan mee te dragen en mee te werken, dat we ook hier in Gaasterland vandaag een sfeervolle en mooie, succesvolle keuringsdag kunnen gaan beleven. De Twentermerries van pagina 41 uit rubriek 4. U bent zo dadelijk aan de beurt. De nummers 170 tot en met 176. En daar is de koek nog niet eens op. Op de andere bladzijde kom ik er nog 3 tegen. Dat betekent dus 170 tot en met 178. Want 179 is aanwezig. Goed. Ik heb de rubriekje zelf ook gezien.
Nou, de volgorde voorlopig 166, 167, 169 en 168. Zo zijn ze door de jury als voorlopige eerst binnengeroepen. Een kleine groep Entermerien, straks een iets grotere groep Twentermerien. Nogmaals, vriendelijk verzoek om die Twentermerries alvast richting de vooropstelling te brengen. Ah, daar hebben we ook de eerste groep, 3-jarige Veulenboekmerries. Die gaan rondstappen om de jury alvast een indruk te geven. Ja, en dan denken een heleboel mensen vaak dat het pleit al beslecht is, maar ik zie de juryleden vanuit mijn positie hier toch nog behoorlijk met elkaar in discussie over de samenstelling van deze groep. En het zou tijdens zo'n rondstapronde zomaar kunnen dat er nog een wijziging optreedt in de samenstelling van de groep. Ja, en dan zie je dat inderdaad ook het geval is en dat zo'n rondstapronde zeker niet voor de grap is en dat daar serieus toch nog mogelijkheden zijn om je positie wel te verbeteren. Het woord is aan de jurywoordvoerder en voorzitter in dit geval, de heer Piet Bergsma, en we gaan van achter naar voor werken. En het woord is aan Piet Bergsma. Goedemorgen, dankjewel Henk. We zijn begonnen met een groepje enters. 4 hele luxe enters. Veel ras daarin. We konden ook altijd allemaal hoge cijfers voor ras geven. Paarden die goed in de type staan. Het zijn dan jonge dieren, ze groeien naar alle kanten op. We beginnen met nummer 168. Een paard met een edel hoofd. Een voldoende lange hals. Die iets horizontaal is, een goede schouderligging, sterke bovenlijn. Een kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard stapt voldoende, maar zou daar iets meer spronggebruik kunnen hebben. In draf zien we hem graag iets meer opwaarts draven. En ook het achterbeen iets meer onder het lichaam zetten. Dit paard krijgt vandaag een tweede premie. Dan nummer 167, ook een paard met heel veel ras, zou iets edeler in zijn hoofd kunnen zijn. Heeft een hals die voldoende lang is, ook een goede schouderligging, sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte. In stap zou het paard wat meer ruimte kunnen maken en ook iets meer spronggebruik kunnen hebben. In draf heeft hij veel buiging in zijn achterbeen, maar zou het achterbeen dan iets meer naar voren moeten zitten. Het paard is ook iets neerwaarts gebouwd, dat zit hem nu ook nog wat tegen. Zit nog in de groei, maar een goede tweede premie. Dan nummer 169, ook een paard met een edel hoofd, een lange hals, veel front. Ook een goede schouderligging. Zou misschien in de bovenlijn ietsje sterker kunnen zijn. Is ook een licht sabelbenig paard wat heel goed stapt. Het was de beste stapper in deze groep. En je ziet zelden een jaarling zo goed stappen. Vanwege zijn hele goede stap en veel ras krijgt het paard vandaag een eerste premie. Dan krijgt deze ook een eerste set dagen. Dat is nog maar afwachten. Maar goed, ook 166, een paard dat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals, goede schouderligging. Zou ook in de bovenlijn ietsje sterker mogen zijn.
paard wat voldoende stapt, zou misschien iets meer ruimte kunnen maken in de stap. Maar in draf heeft het paard heel veel lossigheid en ook een heel veel spronggebruik. Opwaarts gedraafd, met een sterk achterbeen, krijgt een eerste premie. Nou, mooie resultaten. 2-maal oranje en 2-maal rood. Een goed begin van deze jeugdrubrieken. Verzoek om de Twentermerrie deze kant op te leiden naar de vooropstellingen. Meld u bij Harm van der Meulen, de dienstdoende ringmeester. 1A geplaatst. En de 2 bovenste zien we natuurlijk vanmiddag terug voor het jeugdkampioenschap. En een kleine groep, ze kunnen allemaal tegelijk wel even in de ereronde lopen. Mare van de Lege Geën. En dan weten de kenners al dat het uit de fokkerij van Ties Fopma in Gouw is. Deze jonge Johannes uit Tjerkje van de Lege Geën. Ster Sport AAA. En de moedersvaart Tjerk 328, zoals gezegd, gefokt door en in eigendom bij Ties Fopma in Gouw. En de eerste premie voor Margaretha van de Sondelerdiek. Een jonge Marcus uit een Andriesmoeder, fokkereigenaren familie Jacobus Eppinga in Sondel. Gefeliciteerd en uiteraard ook de overige inzenders van Foeken uit Bolzwart met de jonge Johannes Kier Norbert. En de Marcus Maal Uldrik van Hendrik Eppinga. Beide een tweede premie en uiteraard ook geluk gewenst. Twenters 170 tot en met 178, want 179 is aanwezig. En zoals te doen gebruikelijk ontvangen alle koppaarden uit alle rubrieken, mits voorzien uiteraard van een eerste premie, een uitnodiging om vanmiddag te strijden voor de kampioenschappen in de diverse categorieën.
nooit meer naar Piet luisteren. Op dit tijdstip van de dag al heel veel publiek aanwezig. Dat doet het bestuur van de Fokvereniging uiteraard bijzonder goed. Mocht u wat later gearriveerd zijn, natuurlijk van harte welkom op deze 69e Fokdag hier vandaag in Gaasterland. Bij deze prachtige locatie van Manege Gaasterland. Waar we ook donderdag zijn begonnen met de zogenaamde voorkeuring. Normaliter, dat weet u natuurlijk altijd in Blauwhuis. Maar door de COVID-omstandigheden zijn we dit jaar uitgeweken naar Gaasterland. Dat brengt een aantal beperkingen met zich mee. Maar gelukkig hebben we hier toch vandaag weer een Fokdag. Naar we hopen met veel kwaliteit en uiteraard ook veel publiek. Want met elkaar maken we zo'n dag. De mensen, de juryleden, de ringmeesters, de vrijwilligers. Natuurlijk het bestuur, maar vooral ook u als publiek bepaalt samen de sfeer rondom zo'n Fokdag. Aantrekkelijk programma met goed gevulde rubrieken. Vanmiddag een aantrekkelijk middagprogramma. Finales van de Bestgaand Rijpaard staan daarin gepland. Natuurlijk vanmiddag de kampioenskeuringen in de diverse categorieën. We hebben prachtige gevulde rubrieken met tuigpaarden, Friese tuigpaarden. We hebben een tweetal hengsten die met een paar veulens hun opwachting komen maken in het middagprogramma.
Al met al een heel afwisselend middagprogramma en ik zou u zeker willen oproepen om dat ook vooral bij te wonen. Programmaboekjes zijn natuurlijk nog verkrijgbaar op het terras bij de manege of bij de entree van het terrein. En daarin kunt u een volledig overzicht vinden van alles wat hier vandaag te beleven is. De voorselectie in de dressuurbaan hier achter de veulenbanen. En de beste combinaties die zien we dus vanmiddag terug in de hoofdring. Een bijzondere dag, zeker voor onze aftredende voorzitter, Roelof Bos, die de afgelopen 10 jaar op uitmuntende wijze de vereniging heeft geleid en er mede heeft aan bijgedragen dat onze fokvereniging een bloeiend bestaan leidt met meer dan 400 leden, met goed bezochte activiteiten, een aantal verschrikkelijk actieve studieclubs. En daarin zijn we trendsetter geweest en ook altijd zeer vooruitstrevend. We zitten in je hoeken daar. Wie heeft dat hinder? Maar die brengt ik al bij de auto. Hoi, zo. Oh, je oma. En die brengt hij nu. Maar die brengt hem. Kan ik u nog even melden, mocht u donderdag hier niet aanwezig zijn geweest, dat wij bij de hengstveulens donderdag een 5-tal eerste premies konden optekenen aan catalogus nummer 8, 10, 11, 13 en 20. En bij de merrieveulens aan
44, 46, 51, 54, 63, 66 en 71. En dan hadden we vooral in de eerste groep opname van 3 jaar een supergroep met echt 4 toppaarden met een eerste premie. En in de overige rubrieken nog een tweetal paarden met een tweede premie sterpredicaat. En de koppaarden uit die groep, de 2 hoogstgeplaatsten uit de eerste groep, die ziet u natuurlijk vanmiddag terug in de kampioenskeuring. 174 en 178. Bij de Twenters 174 en 178. Graag met spoed naar de vooropstelling. 174 en 178. God, hoe heet het? Ik ben op een Nijsteed en op Tijnhaast. Hele paardenwinkel. Beetje Safir? Afgelopen weken natuurlijk op de diverse adressen in Friesland en zelfs ook daarbuiten bij de diverse trainingsstallen natuurlijk enorm intensief gewerkt en getraind om de paarden, met name voor de stamboekopname, in optimale conditie voor te bereiden op dit belangrijke moment in het leven van een Fries paard. En natuurlijk gaan ze dan allemaal vol verwachting naar zo'n keuring. En ja, sommigen behalen succes, anderen moeten met wat minder genoegen nemen. Maar dat is inherent aan het systeem, het keuringssysteem zoals we dat hanteren bij het KFPS. En aan de andere kant, mocht je paard vandaag geen ster worden, dan vergaat de wereld nog niet. En heb je nog alle gelegenheid om in de komende jaren middels het uitbrengen van je paard in de sport dat paard nog te verbeteren en het bij je volgende gelegenheid nog een keer opnieuw te wagen. Soms bestaat er wel eens een beetje het idee, en dat hoor je ook wel eens om je heen, dat ja, als je geen ster wordt, nou, dan is hij niks meer waard. Ik denk ook dat we wat dat betreft de betrekkelijkheid van een en ander toch wel een beetje moeten inzien en het een beetje kunnen relativeren. Maar goed, dat vermogen bezit wellicht niet iedereen. En het is met fokkerij zo, je hebt hoogtepunten en je hebt dus een keer wat een mindere tijd.
eerste groep komt in de voorlopige volgorde binnen. En wellicht schrijft u eventjes mee, voorlopig dus. 183, 187, 186, 184 en tenslotte 185. Ik herhaal ze nog een keer voor u. 183, 187, 186, 184 en tenslotte 185. Dat is de voorlopige plaatsing. En het kan maar zo dat dat tijdens het rondstappen nu nog gewijzigd wordt. Goed zo, Marijn. Goed zo. Zo is klaar. Praten maar. Allemaal. Het verlossende woord wordt gesproken door mevrouw Zwaga. Ja, dankjewel Henk. Eerste rubriek driejarigen. In deze rubriek was afwezig catalogus nummer 182. En alle merries die we gekeurd hebben, die zijn teruggekomen voor primering. We zullen de paarden van onder naar boven toelichten. En dan beginnen we bij catalogus nummer 185. Catalogus nummer 185 is een voldoende jeugdige merrie. Die iets meer rasopdruk zou mogen hebben. Ook wat horizontaal is in de halsrichting. Merrie heeft een sterke bovenlijn. Het kruis zou wat meer lengte mogen hebben. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Is een fractie sabelbenig en ook de hoeven zouden wat royaler mogen zijn. De merrie stapt met voldoende tact. In draf, ja, dan mag ze meer losgelatenheid tonen. Dan zien we eigenlijk de strakke bovenlijn weer terug. Mag ze meer ruggebruik tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan catalogus nummer 184. Een hele grootramige, langgelijnde merrie. Met veel behang, voldoende sprekend hoofd, lange hals. Merrie die beschikt over droog beenwerk. Achterbeen is een fractie sabelbenig. De voorbeenstand zou iets correcter mogen. Dat zie je ook terug in de bewegingsafloop. De stap is erg ruim en dat leidt af en toe tot tactverlies. In draf heeft de merrie ook heel veel ruimte, maar zou het achterbeen resoluter onder de massa mogen plaatsen. De merrie wordt opgenomen met een derde premie. Dan catalogus nummer 186. Merrie met een voldoende sprekend hoofd, die iets meer lengte in de hals zou mogen hebben. Evenredig gebouwd, voldoende gesloten in de bovenlijn. Zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In de stap zouden we graag meer lengte in de passen zien. En ook beter aansluiten van het achterbeen met het voorbeen. En in draf zouden we graag wat meer ruggebruik zien. De merrie draaft dat in een hoog ritme. Wel voldoende snelheid in het achterbeen. Deze merrie wordt ook opgenomen met een derde premie. Dan catalogus nummer 187. Aansprekende merrie met een sierlijke belijning, harmonisch gebouwd. Merrie heeft droog beenwerk,
voldoende correct gesteld beenwerk. De stap toont voldoende tact en ruimte. Ja, in draf blijft ze wat op de voorhand, mist ze wat lichaamsgebruik. Maar overal wordt deze merrie opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. En dan het kopnummer, nummer 183. Een zeer rassige merrie, veel behang al, mooi expressief hoofd. Merrie die sterk gebouwd is, over een goede bovenlijn beschikt, een goede schouderlichting heeft. Merrie die beschikt over fijn beenwerk, achterbeen is een beetje sabelbenig. In de stap toonde ze eerst wat spanning, maar later liet ze een stap met voldoende lengte in de passen zien, voldoende lichaamsgebruik. In draf toonde ze veel schakelend vermogen, liep mooi op eigen benen met een mooie houding. Deze merrie wordt opgenomen, ster verklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. Nou, toch een heel mooi begin. Wellicht iets minder overtuigend dan jongsleden donderdag, maar als je kijkt naar de totaalscore, meer dan tevreden, denk ik. En zeker de eigenaren van de op kop geplaatste paarden. De 1A in dit geval zien we dus vanmiddag terug. Waarbij deze merrie tegen zijn stalgenoot op gaat nemen, die jongsleden donderdag ook nog een eerste premie ontving op de 4e plek. Een dubbelslag dus voor de fokkers, ooit fokkers van het jaar, ik meen in 2015, van de familie De Vries in Hinderlopen. Deze Hester van Hielpen van de hengst Marcus, moedersvader Wiert, en zoals gezegd uit de fokkerij van de familie De Vries in Hinderlopen. Tweede premiester Hotske BL, vader Johannes 484, uit een Torbenmoeder, fokkereigenaar mevrouw M. Brandsma, Leijendekker te Witmarsum. En 3 met een derde premie, 86, 84 en 85. Eigenaren gefeliciteerd en aan de 1A geplaatste dus terug voor de kampioenskeuring. Tweede groep, 3-jarigen. 188 tot en met 188 tot 193 en waarbij 189 aanwezig is. Die kunt u dus doorhalen. Bij de Twentermerrie wachten we met smart op 174 en 178. Mochten ze niet verschijnen, laat dat dan eventjes weten, dan kunnen we verder. Een hele mooie locatie toch hier vandaag bij Manege Gaasterland. Ook verderop in september, ik meen over 2,5 week, het podium voor de centrale merriekeuring van de Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek. Wat ook hier gehouden gaat worden en waarbij natuurlijk alle fokkers uit heel Nederland verwachten. En natuurlijk ook de deelnemers uit heel Nederland en soms zelfs daarbuiten hier hopen te begroeten, om daarmee ook het verenigingsgevoel uiteraard te versterken.
Zoals dat ook zeker vandaag het geval is bij de leden van fokvereniging Het Frieske Hinder uit Blauwhoes. En of het nou toeval is of niet, dat is lastig vast te stellen. Feit is wel dat we straks een nieuwe algemeen voorzitter van het stamboek hebben die afkomstig is van Vlieland. En onze toekomstige voorzitter van de fokvereniging is eveneens afkomstig uit Vlieland. U kent hem intussen denk ik allemaal, huisarts Ferry Wolfswinkel, die onze aftredende voorzitter Roelof Bos gaat opvolgen. En of het een nu met het ander heeft te maken, dat durf ik niet te zeggen, maar het zou natuurlijk zomaar kunnen. Benieuwd of de aankomend nieuwe voorzitter van het stamboek, mevrouw Tineke Schokker, voormalig burgemeester van Vlieland en tevens oud-gedeputeerde van de provincie Friesland, of die hier vandaag misschien ook nog even langskomt om toch bij een van de gezelligste fokdagen van het seizoen, de fokvereniging Blauwhuis, om daar even de sfeer te proeven. Ik heb intussen wel waargenomen de waarnemend directeur van het stamboek, mevrouw Marijke Akkerman. Natuurlijk vanaf deze plek ook bijzonder welkom. In elk geval officiële vertegenwoordiging van het stamboek. Ja, die is natuurlijk ook al vertegenwoordigd in de persoon van tijdelijk bestuurslid Roelof Bos, onze aftredende voorzitter, die op dit moment ook deel uitmaakt van het hoofdbestuur van het KFPS. Ja, dan krijgen we door dat, ja, en wij maar roepen, 174 en 178, maar die blijken beide afgemeld. Dus dat betekent dat 172 het laatste Twenter is wat beoordeeld gaat worden. En dat betekent tevens dat de andere Twenters alvast richting de vooropstelling kunnen komen, omdat de rubriek zo dadelijk op tal geplaatst gaat worden. Dus Twenters, komt u maar naar de vooropstelling. U bent zo dadelijk aan bod voor de definitieve plaatsing. Natuurlijk ook deze dagen de hippiade, waar ook verschillende Friese combinaties strijden in de diverse dressuurklassen. Met wisselend succes toch vaak ook, maar wel aanwezig in elk geval. En daarmee ook weer te benadrukken dat ons Friese paard intussen ook volledig geaccepteerd is geworden in de hogere dressuur. En zeker een aantal stamboekhengsten acteert op het hoogste niveau
En een schitterende ontwikkeling die ook voor de komende jaren heel veel perspectief biedt voor de afzet van onze Friese paarden. We zijn natuurlijk wel sportgericht ook aan het fokken. Dat krijgt steeds meer een plek binnen de selectie ook. En dat is een verheugende ontwikkeling, want we hebben natuurlijk jarenlang voor ons plekje in de dressuurwereld moeten vechten. Omdat aanvankelijk men van mening was dat een Fries, dat je daar geen dressuur mee kon rijden. Nou, het tegendeel is intussen wel meer dan bewezen. En daar kunnen we met z'n allen als fokkers de vruchten van plukken. Voorlopige opstelling bij de Twenters. 177. 170. 176. 175. 173. 172 en tenslotte 171. Dat is op dit moment de volgorde. Ik herhaal. 177, 170, 176, 175, 173, 172 en tenslotte 171. Zo dadelijk hier in ring 3 aan de beurt de stermerries uit rubriek 8a. Stermerries van 4 tot en met 6 jaar. De catalogusnummers 200 tot en met 206. Graag een verzoek om uw paarden alvast gereed te houden in de vooropstelling. Ja, en dat is toch altijd weer nieuwsgierig en grappig aan de andere kant ook om te zien hoe zo'n groep juryleden dan toch nog onderling die paarden langs gaat en ieder daarin zijn verhaal kwijt kan. En waar men dan toch uiteindelijk tot een besluitvorming komt. Maar men heeft zeker ook oog en oor voor elkaars mening. En zo wordt het natuurlijk ook. En uiteindelijk komt men dan tot een besluit. Wat natuurlijk door alle drie in eendrachtige samenwerking genomen wordt.
Ja, het is best bijzonder om dat mee te maken van dichtbij. Hoe serieus of men toch wel die paarden beoordeelt. Soms dan heb je wel eens de indruk, en dat hoor je natuurlijk ook wel eens langs de kant en in de wandelgangen. Ja, de koppaarden en de rest, nou, dat komt niet zo precies. Nou, dat komt wel precies, dat kan ik u uit eigen ervaring hier zo vlakbij meegeven. Is dat via Piet? Nou, het blijft zoals het is. Ze gaan opstellen en dan gaan we weer op dezelfde wijze ze bespreken van achteren naar voren. En het woord is aan jurywoordvoerder en voorzitter Piet Bergsma. Ja, dankjewel Henk. Wat een leuke groep twinters. Een goede groep twinters. Ik begin met nummer 171. Ik denk een van de langst gelijnde. Ook een paard met heel veel ras. En het is haast heel jammer dat we hem onderaan moesten zetten. Want het paard kon ook heel goed stappen en ook heel goed draven. Ook een paard wat veel lengte in zijn hals heeft. Ook een sterke bovenlijn. Maar het rechter voorbeen zou correcter moeten zijn. Hij is niet gelijk in zijn hoeven. Vandaar dat hij vandaag onderaan stond. Krijgt een derde premie. Nummer 172, een paard wat iets vroeger rijp is. Voldoende lengte in zijn hals heeft, voldoende edel in zijn hoofd. Sterk in de bovenlijn, het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard zou ook iets meer activiteit in zijn stap moeten tonen, ook iets meer ruimte. In draf zou het paard meer front moeten maken en ook het achterbeen iets meer onder het lichaam moeten zetten. Het paard krijgt een tweede premie. Dan krijgen we nummer 173. Ook een paard met heel veel ras, veel front. Heeft al veel behang voor een twinter. Een verticale hals, een schuinschouder. Zou misschien ietsje sterker in zijn bovenlijn kunnen zijn. Maar een paard wat fijn stapt en ook heel fijn draaft met een goed achterbeengebruik. Dit paard krijgt vandaag een eerste premie. Nummer 175. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn. Een lange hals heeft, ook een verticale hals heeft. Het paard is iets buikig, maar dat is goed gevoed. Paard stapt fijn en draaft heel goed. Sterk achterbeen, veel lossigheid in zijn lichaam. Krijgt ook een eerste premie. Nummer 176. Paard waar wat discussie over stond als het wel het juiste paard was. Een paard met een edel hoofd, een lange hals, schuinschouder, ook een sterke bovenlijn. Kruis zou ietsje meer lengte kunnen hebben. Paard stapt fijn en heeft ook een draf wat je graag ziet. Opwaarts, goed achterbeengebruik, veel zweefmoment. En dan hebben we nummer 1 en nummer 2, 170 en 177. Paarden die elkaar niet veel ontlopen. Een paard 170 heeft heel veel front, een schuin schouder, ook een sterke bovenlijn. Ook het kruisje is iets hellend en het is iets zabelbenig. De stap was voldoende ruim, ook voldoende krachtig. Het paard was heel opwaarts in zijn draf en enorm veel zweefmoment en een sterk achterbeen. Het paard krijgt ook een eerste premie. En dan krijgen we nummer 177. Paard met voldoende jeugd. Het zou iets edeler in zijn hoofd kunnen zijn. En als je iets van het paard wil zeggen, zou je kunnen zeggen, hij zou iets meer halslengte kunnen hebben. Maar het paard heeft een hele sterke bovenlijn, een gewenste kruislichting. En een paard wat stapt, daar gebruikt hij zijn sprongen in heel goed. Zet zijn achterbeen goed naar voren. En in draf
ja, wat wil je meer zien als zoals dit paard draaft? Dat zullen we straks wel zien. Krijgt ook een eerste premie. Prachtig besproken door de heer Bergsma. Top rubriek wat dat betreft. Met 5 oranje rozetten, 5 eerste premies. En twee tweede, het is veel kwaliteit in deze groep. De beide koppaarden zien we vanmiddag terug in de kampioenskeuring. Uit de bekende van Sinada fokkerij aan kop geplaatst. 177, Janna. De vader is Omer 493 uit onze regerend fokdagkampioen Sianke van Sinada, de kroon. Dubbel A Merrie uit de combinatie van Stendert. Fokkereigenaar mevrouw A.S. Oosterbaan in Opeinde, die de nalatenschap van Anne Oosterbaan voortreffelijk beheert en hier toch ook weer behoorlijk aan de weg timmert. Dan op 1B. Lieke van Oosterijn. Jonge Ulbron, 502 uit Jeitske van Oosterijn. Moedersvader Tjalle. Fokkereigenaar mevrouw T. Langhout-Bos te Welsrijp. Vervolgens Josien K. Een jonge Bartele uit Jijkjeka, de modelmerrie van Hendrik Kuiper. Moedervader Tjalbert 64. Klaasje van het Ichtenveen, Johannes 484 keer Hinne 427 van P.J. Andreoli in Ichten. 73, Jaakje van Wetterzicht, de Uldrik Maaltjalle uit Ildau van Wetterzicht van de combinatie Dijkhuizen en Griffioen in Volga. En daarmee sluiten we de rij van eerste premies. Een prachtige rubriek met heel veel kwaliteit in de breedte. De stermerries kunnen aantreden in ring 3.
heb ik intussen even een tweetal eerste premie Merrieveulens voor u. Toegekend aan 144 City van de Middelzee, van de hengst Jouwe 485, uit Richt van de Middelzee, moedersvader Wilster 463, moeder is Ster, fokkereigenaar mevrouw de Boer, Boersma en de heren S.A. Flapper en J. Klaster in Nijland. En de tweede eerste premie toegekend aan 148 Pierke van het Ichtenveen, die hier net bij de 3-jarigen al succes had. Eveneens, deze Pierke is een jonge Ulbron 502 uit de stermerrie Magde van Oostenburg, moedersvader Hinne 427, fokkereigenaar P.J.H. Andreoli in Echten. Dat is de oogst bij de Merrieveulens tot dusverre. En dan hebben we natuurlijk ook bij de Veulenbanen een aantal voorbrengers beschikbaar. Die zijn aangezocht door de fokvereniging, dus daar kunt u gebruik van maken. Ik meen tegen betaling van €20 kunnen zij uw veulen optimaal voorgeleiden aan de jury. Henk is levensmoe. Je maar klappen wat er een goeie is. Nee. Huppa. Get die jongen in, hè. Zit erin, hè. Ik denk. Hoi. Goed zo.
Goed zo. Goed zo. Kalm aan. Op dit ogenblik wachten wij op de stermerries. Er is er al één of meerdere geweest in de piste, maar de catalogusnummers 200 tot en met 206 graag met spoed naar de vooropstelling. 4 tot en met 6-jarige stermerries. En de tweede groep 3-jarige veulenboekmerries voor opname op dit ogenblik in baan 4. Live. Ha, wat een lekker ding. Bedankt, Sabine. Hier. Stermerries. Daarheen.
laatste.
Tweede groep kan binnenkomen voor de plaatsing in de voorlopige volgorde 191, 192, 193, 190 en tenslotte 188. Ik herhaal 191, 192, 193, 190, 188. Ja, en de spanning stijgt zo langs de kant natuurlijk en ook in de piste, hier bij de trainers, voorbrengers en zeker ook bij de eigenaren en fokkers. En blijft de volgorde zoals die van begin af aan is geweest, of gaat er nog een mutatie plaatsvinden? En ik zou de eigenaren en trainers van de volgende groep, rubriek 6C, alvast willen oproepen om deze ook zo dadelijk in de vooropstelling te presenteren. 194 tot en met 198, aangevuld met 97. Het zonnetje schijnt heerlijk. We hebben prachtige, kwaliteitsvolle Friese paarden in de piste. Er is voor het tijdstip van de dag heel veel publiek al aanwezig bij de 69e fokdag van Blauwhuis. Dit keer niet in het feestelijk Blauwhuis, maar hier in Gaasterlandse Dreven bij de prachtige manege Harig. Waar over een aantal weken tevens de centrale keuring van het stamboek zijn beslag gaat krijgen. En dan hopen we natuurlijk ook op vergelijkbaar weer, want er is niks mooier dan keuren buiten onder mooie omstandigheden. De temperatuur zal nog wel een beetje oplopen in de loop van de dag en misschien ook wel binnen hier in de ring. En de dames Zwaga, Elzinga en de heer Hellings zijn nog druk aan het overleggen. En over de definitieve becijfering. Ja, de spanning loopt op, zowel op het terrein als hier in de piste. Sabine, ik zou zeggen, verlos ons. Ga ik doen, Henk. Het zonnetje komt er al lekker door. Tweede groep driejarigen. In deze groep was catalogus nummer 189 afwezig. En wederom komen alle paarden terug voor primering. We gaan weer toelichten van Londen naar boven. We beginnen bij catalogus nummer 188. Dat is een merrie die
voldoende lang gelijnd is, iets meer rasopdruk zou mogen hebben, iets meer expressie in het hoofd. Ook de halsstand zou wat verticaler mogen. Mary heeft veel schoft, voldoende gesloten bovenlijn, lengte in het kruis, wel wat hellend. Beenwerk is voldoende droog, voorbeen een fractie hol. De stap is voldoende ruim en takmatig. In de draf heeft ze een goede techniek, goede beenzetting, maar blijft erbij in een hoog ritme draven, zet het niet om in gedragenheid. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan catalogus nummer 190. Een sterk gebouwde merrie met veel front. Merrie is iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Merrie beschikt over droog beenwerk. De hoeven kunnen wat royaler en ook de voorbeenstand van het rechter voorbeen zouden we graag wat correcter zien. De merrie stapt voldoende ruim en takmatig. In draf toont ze voldoende lichaamshouding. Deze merrie wordt opgenomen en sterverklaard met een 2e premie. Dan catalogus nummer 193. Een merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Met een lange schuine schouderpartij. Goede bovenlijn. Zou iets royaler gelijnd mogen zijn. Merrie beschikt over keihard beenwerk. Merrie stapt met veel lichaamsgebruik. Zet het voorbeen goed weg. In draf toont ze veel tact en veel balans. Veel afdruk. Veel souplesse. De merrie waardeert zich in beweging enorm op. En wordt vandaag ook sterverklaard, maar dan met een 1e premie. Dan catalogus nummer 192. Merrie met een heel vriendelijk hoofd. Merrie beschikt over een lange hals, veel behang. Zou in bouw ook wat langer gelijnd mogen zijn. Wel voldoende gesloten in de bovenbouw. Zou wat opwaartser gebouwd mogen zijn. Merrie beschikt over keihard beenwerk, royale hoeven. Merrie mag in stap meer overtuigen. Mist daarbij de lengte in de pas. In draf daarentegen toont ze een krachtig achterbeengebruik die continu snel onder de massa wordt geplaatst. Toont veel balans in draf. Ook deze merrie sterk met een 1e premie. En tot slot catalogus nummer 191. Een hele grootramige merrie die zeer lang gelijnd is. Een hele verticale halsstand heeft. Heel helder de wereld in kijkt. Die erg strak is in de bovenlijn. Maar dat zien we in beweging niet terug. Merrie die stapt met veel overtuiging. Actief, goed door het lichaam. Ook in draf mooi op eigen benen, veel balans. Achterbeen wordt steeds in de goede richting geplaatst. Ook deze ster met een 1e premie. Gefeliciteerd. Nou, de spanning steeg en dan hoor je de uitslag en dan kun je alleen maar blij en tevreden zijn met zo'n collectie 3-jarige merries die hier toch fantastisch voor de dag komen. 3-maal oranje met een super toppaard. Eveneens ook met een super afstamming. Want ja, wie herinnert zich niet de onvergetelijke moeder Weeltje, 3-voudig kampioen van onze fokdag in Blauwhuis. Van Wijlen Hans de Vries. Deze Hiltje van Kleiterp van kampioenshengst Johannes 484 uit de beroemde model AA Merrie Weeltje A. Moedersvader Theeuwis. Fokker combinatie De Vries in Wiehoert en tegenwoordig in eigendom bij de familie Elzinga De Vries in Slappeterp. Dan op 1B geplaatst. Glory, en dat is het zeker vandaag, van het Zurgeroord Tjalle 454. Uit een Jaspermoeder Rikst FV, Fokker-eigenaar L. Alkema in Zurich. En tenslotte Yveske van Gallinga Staten, eveneens van
tophengst Tjalle 454, de sportelite en preferente hengst met een triple E achter de naam uit Hanna van Gallinga-Staten, model en sport. Moedersvader Norbert, fokker Johannes Oosterhaven in Tjum, in eigendom bij Geert Oosterhaven in Tjum. En een tweede premie, sterpredicaat, voor hoogheid van het sterrenbus. Een jonge Marcus 491 uit een Alwinmoeder, Pieterke van het Sterrenbos. Fokker H. Alink in Beuningen, in eigendom bij H. Alink en H. Eppinga in Harig en Beuningen. En dan nog een derde premie voor 188, Mijnte maal Ulke van Kees Tolsma in Mantgem. Volgende groep graag naar de vooropstelling. 194 tot en met 198, aangevuld met 97. En die vindt u nog bij het overzicht van donderdag van de 3 jaar. Voor de statistici onder u heb ik nog een eerste premie bij de Merrieveulens toegekend aan 141. En dat betekent ook een dubbelslag voor fokker Henk Dijnem uit Schraat. Tevens fokker van de hengst Jurre. Viervoudig kampioen van de hengstenkeuring. En wie kent hem niet, zou ik willen zeggen. Zowel Henk als Jurre. Vandaag een oranje rozet voor Sietske van de Suderlenen van Teun 505. Uit de sterpreferente Teertske L, moedersvader Jasper. Gefeliciteerd Henk Dijnem in Schraat. En dan hebben we ook een goede stemming, denk ik, in Burgwerd. Maar hij zal ongetwijfeld hier op het veld rondlopen. Frans Hettinga, gepassioneerd fokker van Friese paarden. Vanuit een gezin Hettinga al jarenlang actief in de fokkerij. Wie herinnert zich niet de fantastische Warber, ooit 3-maal kampioen in Blauwhuis van vader Piet Hettinga. En zoon Frans, die scoort hier vandaag met catalogus nummer 147. Sanne van de Sjongediek, een jonge tierde 501. Uit de stermerrie Gerry van de Sjongediek, moedersvader Norbert 444.
Fokkereigenaar, zoals gezegd, Frans Hettinga de Burgwert. Gefeliciteerd. Oké, wij heb ik niet. Dan ga ik weer die trein.
Ja, en dan is het toch wel grappig om op zo'n dag als deze ook te kunnen constateren dat een van onze oudste, letterlijk en figuurlijk, standhouders, Hendrik Vroegop uit Sint Pancras, toch ook de weg hier naar Harig in Gaasterland heeft weten te vinden. Sinds jaar en dag altijd present ook in Blauwhuis bij onze fokdagen. Welkom Hendrik, en ik hoop toch dat je vandaag ook nog een beetje handel doet, want daar is het je natuurlijk ook om begonnen. Je steunt ons altijd van harte, maar ja, ook bij jullie in Sint Pancras moet de schoorsteen natuurlijk roken. Wellicht ook even het moment om toch ook even aandacht te besteden aan de pagina's 4 en 35. Daar kunt u de sponsoren van dit evenement vinden. En dan beperk ik me maar even tot de kampioenssponsoren en de rubrieksponsoren. Maar daarnaast staat er nog een indrukwekkende lijst van bedrijven die hebben bijgedragen in financieel opzicht aan deze 2 keuringsdagen hier in Gaasterland. Daar zijn we hun bijzonder erkentelijk voor. Zeker de hoofdsponsor Patura Lautenbach, kampioenssponsoren Nedinox uit Bolzwart, stallingsbedrijf Annex Ruwvoerhandel S.A. de Vries in Witmarsum, technisch aannemingsbedrijf firma Bloemhof BV in Bolzwart en aannemingsmaatschappij De Waard in Zeewolde en Blauwhuis. Dat zijn een 4-tal kampioenssponsoren. En dan nog een verschillende rubriekssponsoren die voornamelijk in het middagprogramma hebben mogelijk gemaakt. De dierenartsenpraktijk van Waard tot Klif te Koudem en Workum. De Noesterhoeve te Witmarsum. Dekstation De Terpen in Wommels. Dekstation Gaasterland in Oude-Mirdum. De dierenartsen van Kasterloon te Sint-Nicolasga. Dierenartsenpraktijk Gaasterland, de Balk. Dierenartsenpraktijk Gringenehet in Wommels. Geertsma Assurantien in Balk. Lenisch Friese Paarden in Wons. Konag, fabrikant en leverancier van trailers en aanhangwagens te Nagelen. Ruitershop Burgwet. Sjoerd van der Werf, BV te Oude Schoot. Skips Maritiem te Stavoren. Staldemersken te Siegerswoude. En last but not least, Stal van de Kadiek te Sint-Johannesga. En onze dank is groot voor zowel de kampioenssponsoren als de rubrieksponsoren. En zeker ook een groot compliment aan het adres van de grote lijst co-sponsoren. U vindt het allemaal op pagina 4 en 35. Namens het bestuur en leden bijzonder dank.
nog hier? Dan gaan we zo langzamerhand naar de ontknoping hier in ring 3 bij de 4 tot en met 6-jarige stermerrien. Verzoek ik de deelnemers uit die tweede groep stermerries, 4 tot en met 6 jaar, rubriek 8b, pagina 49, om alvast die paarden ook deze kant op te sturen. 207 tot en met 213. Waarbij 209 en 211 jongsleden donderdag al zijn beoordeeld. En waarbij 209 Vardouw van de Ridderdiek een uitnodiging voor de centrale keuring heeft ontvangen. Dat betekent dat we dus hier 5 paarden overhouden in de tweede groep, 4 tot en met 6-jarige, rubriek 6b. Heren voorbrengers, bij ring 3. Opgelet, hier komt de voorlopige volgorde. 202. 205. 203. 204. 201. 201 zei ik, 206 en tenslotte 200. Ik herhaal ze nog een keer. 202, 205, 203, 204, 201, 206 en tenslotte 200.
Goed, de uitslag is definitief. Voor het bespreken van alle paarden geef ik met alle genoegen het woord aan jurywoordvoerder en voorzitter Piet Bergsma. Dankjewel. Een zevental 4 tot 6-jarige merries. En ja, ik ben er persoonlijk nooit zo blij mee. Het is een eerste premie of niet aangewezen. Niet aangewezen klinkt altijd een beetje negatief. Maar het is het natuurlijk niet, want het is een stermerrie. En een stermerrie is een kwaliteitsvolle merrie. Ik begin met nummer 200. Een paard met een edelhoofd, ietsje zwaar in zijn hals, wat iets diep uit zijn borst komt. Het paard zou ook misschien voor zijn leeftijd ook iets sterker in de rug mogen zijn. Beenwerk is voldoende van kwaliteit, zou wel iets harder en droger mogen zijn. De stap was wat beperkt, zou ruimer en iets meer met veer kunnen stappen. In draf was het paard voldoende opwaarts en ook een goed achterbeengebruik. Wordt niet aangewezen. Blijft een goede stermerrie. Dan hebben we nummer 206, ook een paard met een edelhoofd. Mist ietsje nek, voldoende lengte in de hals, heeft een sterke bovenlijn, kruis is wat hellend. Wel voldoende van lengte. Een paard wat vlot stapte, maar niet gelijk. Hij was wat kort lang. In draf zou het paard, heeft hij voldoende oprichting, maar zou het achterbeen iets meer onder moeten brengen en is in het ritme wat hoog. Dan krijgen we nummer 201. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Een verticale hals heeft, ook een goede schouderligging. Zou ook in de bovenlijn wat sterker mogen zijn. Vooral kruislenden in de partij zou iets meer bespiering kunnen hebben. Het beenwerk is sabelbenig en zou ook iets harder mogen zijn. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. Het paard draafde goed opwaarts, had ook een goed achterbeengebruik. Wordt ook niet aangewezen. Nummer 204, een paard met veel ras. Een verticale hals, heeft een schouderligging, goede schuine schouderligging. Is sterk in de bovenlijn, kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard is voldoende actief in zijn stap. Zou daar misschien iets ruimer in kunnen zijn. Ook in draf heeft het paard een wat hoog ritme. Maar vanwege zijn goede rasuitstraling en een sterke bouw wordt het paard vandaag aangewezen met een eerste premie. Nummer 203. Ook een paard met heel veel front, veel halslengte, een schuine schouder, ook een sterke bovenlijn. Kruis zou ietsje langer kunnen zijn. De kwaliteit van het beenwerk zouden we iets harder en iets droger willen zien. Maar een paard wat heel goed stapt, maar vooral de draf. Een paard wat opwaarts draaft, ook een heel sterk achterbeen heeft met veel zweefmoment. Krijgt ook een eerste premie. Nummer 205. Een paard wat misschien iets meer rastype zou kunnen hebben. Zou voldoende edel in zijn hoofd. Is wat bruin van kleur, maar is hij ook gebruikt. Heeft ook werk verricht. Het paard heeft een schuinschouder, ook een sterke bovenlijn. Een gewenste kruisligging. Ook een gewenste hoek in het achterbeen. Paard wat heel goed stapt. En ook in draf opwaarts was en een goed achterbeengebruik heeft, krijgt ook een eerste premie. Nummer 202. Ook een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Schuinschouder en een sterke bovenlijn. Misschien iets gedreven op de lenden. Maar dat is gebleken dat het sterk was. Paard wat in stap misschien iets ruimer zou kunnen zijn. Maar in draf met veel veer en veel lenigheid door de baan ging. Krijgt ook een eerste premie. Dankjewel, meneer Bergsma, voor de prachtige
Uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze rubriek. Eerste groep stermerries, 4 uitnodigingen voor de centrale keuring. En uiteraard een uitnodiging vanaf deze plek voor 2 van hen in de kampioenskeuring vanmiddag, 202 en 205. Uiteraard een hele mooie, sterke, kwaliteitsvolle groep. En wat dat betreft sluit ik me graag aan bij de woorden van Piet Bergsma. Dat je niet naar de centrale keuring mag, wil nog niet zeggen dat je een slecht paard hebt. Integendeel zelfs. Fijn dat hij dat even benadrukt in zijn nabespreking. Aan kop geplaatst uit een bekende fokkerij van de familie De Boer in Achlem. Want dat weten we als we de stalnaam horen. Anne Clara van de Oudloop. Johannes 484 die hier vandaag toch weer uitstekend voor de dag komt. Kampioen oudere hengsten. En hij bevestigt dat hier min of meer in zijn nafok. Uit de stermerrie Nita van de Oudloop. Moedersvader Beert. Fokker, eigenaar Willem de Boer in Achlem. Dan 205. Diana van Kippenburg van de vader Marcus 491. Uit de Meeuwis Merrie Margje Alice van de Zondelerdiek. Hendrik en Jacobus Eppinga in Oude Mirdem, de eigenaren en fokkers. 203 Bella van de Bokkenfarm. De jonge Velle 422 uit een Lutkepijenmerrie genaamd Prinseske, moedersvader Rindert. Fokker C.J. Beentjes in Heilo in eigendom bij S.A. de Vries te Witmarsum. En tenslotte 204 Famke B. Eveneens van Johannes 484 uit de bekende Dienke van Vjeldzicht, stamboekster, moedersvader Onne, fokkereigenaren. Abe Brandsma te Witmarsum. Dat waren de uitgenodigden voor de centrale keuring. Tweede groep, graag richting de vooropstelling. 2 paarden uit die groep, heb ik u al gemeld, die zijn donderdag beoordeeld en waarvan eentje dus is aangewezen voor de centrale keuring. Houden we dus een 5-tal over. 207, 208, 210 en 212 en tenslotte 213. Een kleine groep, aantrekkelijk opnieuw voor de jury ook. Ik kan het me niet voorstellen eigenlijk dat u hier rondloopt zonder catalogus. Mocht dat het geval zijn, u kunt hem nog halen, zowel bij de entree van de accommodatie als op het terras. Voor €5 bent u dan volledig op de hoogte van de activiteiten van vandaag. En dan kan ik u ook alvast nu even melden, en dan moet u eigenlijk even kijken op pagina 56, dat wij de indeling van het middagprogramma enigszins hebben aangepast om diverse redenen. De aanvang van het middagprogramma staat gepland voor 3 uur. Of dat daadwerkelijk ook gebeurt, dat wachten we nog maar even af. Tot dusver loopt het prima op tijd. Dan hebben we om 3 uur de opening met aansluitend een optreden van de hengst Wieboud 511 met een paar veulens. Dan de rubriek limietklasse enkelspan voor een 4-wielige wagen. Vervolgens om 3:30 de show met de hengst Wardi 509. Ah, nee, dat klopt niet. We hebben dan om 3:30 de finale voor het bestgaand rijpaard Hengsten en Ruinen. Daarna de open klasse enkelspan tuigen voor een 4-wieliger rijtuig. Dan komt Wardi met een paar veulens om 4:15 ongeveer. Tuigen voor de jeugd onder leiding van een ervaren menner zullen een aantal jeugdleden hun opwachting in deze hoofdpiste maken. Vervolgens de finale bestgaand rijpaard bij de merries. En we sluiten af naar we hopen zo rond de klok van 5 uur, 4:15, met de 2 spannen voor de sjees.
En mooie gevulde rubrieken waar we vanmiddag hopelijk allemaal met elkaar van kunnen gaan genieten. Het had even dworren, zeggen we dan op zijn Fries. Maar nu ben ik bij de Hienste van 2 eerste premies van. Het liet even op zich wachten, maar ik kan u thans melden dat we toch een 2-tal eerste premies bij de Merrieveulens hebben. Toegekend aan catalogus nummer 109. Skelte van de Schelpdiek. Een jonge Wiemer 461 uit een Ulke moeder. Willemien Lijfke H., een sterdochter dus van Ulke. Fokkereigenaar Elbert Wim Andela de Welsrijp. En de eerste premie bij de Hengstveulens is toegekend aan 125. Sjoerd van de Ridderdiek. En dan weten we alweer dat het een blij gevoel geeft in Hartwerd bij fokker mevrouw Annie Duivel-Lettinga. Deze jonge Auwert 514 uit een kroon en sport dubbel merrie. Riekje van Tjergaast, moedersvader Wietse 462. Zoals gezegd, fokkereigenaar mevrouw Annie Duivel-Lettinga te Hartwerd. 109, 125, eerste premies Hengstveulens. Merrieveulens met spoed melden bij ringmeester Sjouke Bootsma. Er wordt op u gewacht. Merrieveulens vraagt met spoed naar de vooropstelling bij ring 2.
Stermerries 208, 210, 212 en 213. Met spoed naar de vooropstelling. Nog 2 hengstveulens met een eerste premie. Venijn zit in de staart, zeggen ze dan wel eens. Nou, dan lijkt het bij de hengstveulens wel een beetje op. De hele morgen geen oranje en nu vlot 4 keer achter elkaar. Toegekend aan 131, Pier van Sinada, een jonge Tjebbe 500. Uit Maya van Sinada, moedersvader Tjalle, 454 van mevrouw A.S. Oosterbaan in Opeinde. 129, Romke van Lutje Lollem. Een jonge Jurre 495. Uit de stermerrie Wardine van Lutje Lollem, moedersvader Onne 376. Fokkereigenaar mevrouw A.H. Sibrandi in Cinema te Franeker. Dus 129 en 131, allebei oranje. Proficiat. Hey, slaap je hem net van een goeie? Slaap je hem nooit van een goeie? Wat een beestje, hè? Hey! Super! Was dit de laatste? De voorlopige klassering bij deze groep uit rubriek 6C. 197, 195, 198, 194, 197, 195, 198 en 194.
eigenaren van de kroonmerries uit rubriek 10, pagina 51, die kunnen zich klaarmaken om zo dadelijk, nadat deze groep 3-jarigen definitief is geplaatst, zijn die kroonmerries aan de beurt. Oma, heb meneer. Nou, het is mooi vlot. Het woord is voor de laatste maal wat 3-jarige veulenboekmerries betreft in elk geval aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel. De derde groep 3-jarigen, in deze rubriek 6 merries gekeurd. De nummers 97 van donderdag en nummer 196 zijn opgenomen in het stamboek. En deze 4 merries zijn premiewaardig en zijn teruggekomen. Ik begin bij catalogus nummer 194, een merrie met veel front, die wat meer neklengte zou mogen hebben. Een hoogbenige merrie, die iets geslotener mag in de bovenbouw. Merrie heeft royale hoeven, heeft voldoende droog beenwerk. In stap mag ze wat meer overtuigen, soms wat moeite met de takt. En in draf zouden we graag zien dat ze iets meer in verbinding draaft. De merrie wordt opgenomen met een 3e premie. Dan catalogus nummer 198. Een wakkere merrie met een sierlijke belijning die sterk gebouwd is. De hals zou wat lichter mogen zijn. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. Voorbeenstand is iets Frans. De stap is actief en voldoende ruim. In draf toont ze veel ruimte, zou daarbij nog iets meer gedragenheid mogen tonen. Deze merrie wordt opgenomen en sterverklaard met een 2e premie. Catalogus nummer 195 is een merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie die voldoende sterk gebouwd is, evenredig gebouwd is, iets neerwaarts is qua romprichting. Merrie heeft voldoende droog beenwerk en voldoende correct gesteld van zijaanzicht. Voorbeenstand, dat zou wat correcter mogen. De merrie stapt goed en in draf kan de merrie goed schakelen. En gebruikt het achterbeen goed, plaatst het goed onder de massa. Deze merrie wordt ook ster met een 2e premie. Tot slot catalogus nummer 197. Een jeugdige merrie. Heel evenredig gebouwd. Zou misschien iets langgelijnder mogen zijn. Merrie heeft een mooie schuine schouderpartij. Goede kruisligging. Heeft droog beenwerk. Voorbeenstand zouden we graag iets correcter zien. Merrie stapt ruim en goed door het lichaam. In draf heel veel lichtvoetigheid. Makkelijk op eigen benen. Veel afdruk. Deze merrie wordt opgenomen en sterverklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd. Het er een eerste? Ja. Prima uitslag en nogmaals het verzoek aan eigenaren van merrieveulens. U moet wel heel snel opschieten, anders dan loopt u de kans dat de ring zo dadelijk gesloten gaat worden. Mocht u nog een merrieveulen hebben wat nog niet ter keuring is aangeboden, snelheid is geboden, anders loopt u de kans dat u onverrichterzaken weer naar huis kan. 1 eerste premie, toegekend aan 197. Hanna van de Benninger, een jonge Tjalle 454, de sportelite preferente AAA hengst die ons zoveel goeds in de modernisering van de fokkerij heeft gebracht. Tweede premies. Voor tweede premie zei ik u voor Hinde van Starking en Torben Maltjalle van de Starking BV in Spannem. Itske van de Piekensiel en Mewes Maal Maurits van G. Kroes in Abbega en een
Imponerend kopnummer 197. Ik zei het u, Hanna van de Benninger. Tjallemaal Norbert, stermoeder Sarah van de Benninger. Fokkereigenaren, het consortium van de maatschap Kamminga in de Westereen. Ja, en dan denk ik dat de maatschap nu denkt, waren we maar lid geweest, dan hadden we even mee kunnen doen vanmiddag aan het kampioenschap. Maar gezien het feit dat zij geen lid zijn van de fokvereniging, ja, zit dat er helaas niet in. Nou, compliment aan Stal Chardon, die komen hier voor dadelijk zal mij de eerste kroonmerrie de baan in. Een mooie collectie kroonmerries hier op de Fokdag te bewonderen. En hier staat de eerste 222. Terwijl de jury even op adem komt en even wat vocht naar binnen werkt. En dat moet op zo'n dag natuurlijk ook, want de temperatuur is heel aangenaam, maar je moet er wel om denken dat je op tijd drinkt. En zeker als je hier de hele tijd in de zon staat. Men moet natuurlijk ook nog even de boekhouding bijwerken van de 3-jarigen. En dan hopen we dat de overige leden van de kroonmerries ook mooi. Kan ik u alvast de startlijst melden van kampioenschap Enters en Twenters. De Enters 166 en 169, alsmede de Twenters 177 en 170 zijn daartoe uitgenodigd bij deze. Driejarigen gerechtigd deel te nemen aan de kampioenskeuring. Catalogus nummer 80 en 84, 183, 191, 192. Dat is de collectie driejarigen voor het kampioenschap later vanmiddag. ...163 in Veulen wordt met spoed verwacht bij de Veulering. 163. En mocht er een reden zijn waarom u er nog niet bent geweest... of wellicht zelfs afwezig blijft, laat het dan even weten. Betreft een Veulen van de familie Poppeliers uit Werkendam.
catalogus nummers 163. Zes kroonmerries aangegeven voor rubriek 10. En opnieuw de dames Zwaga, Elzinga en de heer Hellings bepalen de uitslag uiteraard ook van deze groep kroonmerries. Ja, dan ontwaken de liefhebbers. En klinkt er applaus bij dat soort paarden. Zo zien we ze natuurlijk graag. En als je dat net rekt, dan moet je net dokter, zeggen wij dan. Nou, zo. En dan de enig aangegeven modelmerrie, 225, die wordt geacht straks na de presentatie van de kroonmerries ook haar opwachting in dezezelfde ring 4 te maken. Kan ik u nog even attenderen op een respectabel en eervolle vermelding van rubriek preferente merries op pagina 53. Best de moeite waard om eens even naar te kijken. Toch het felbegeerde predicaat, preferentschap bij een van je merries, dat is toch waar je als fokker heel erg mee bezig bent en waar je ook naar streeft. Ja, en dan constateer ik op diezelfde bladzijde dat er zelfs 2 leden van onze fokvereniging, Hendrik Kuiper, vicevoorzitter, alsmede de combinatie Schra-Winia te Oppenhuizen, allebei 2 preferente merries op die bladzij hebben staan. Nou, dat is toch een niet geringe prestatie.
Deelnemers aan rubriek 9. 7 jaar en oudere stermerrien. Catalogus nummer 214 tot en met 218. U bent hier zo dadelijk in deze ring 3 aan de beurt. En dan maken we ons op voor het tal van de laatste rubriek stermerries. Rubriek 8b. Voorlopige volgorde 207. 212. 213. 208. En tenslotte 210. Ik herhaal 27, 212, 213. 208 en tenslotte 210. Applaus, hè? 27, 212, 213, 208 en 210. Reinder, pak zo'n moer.
Goed, dan maken we ons op voor de bespreking van deze laatste groep stermerries. Ja, en op zo'n dag als vandaag, dan zie je dat vreugde en verdriet weer tegen bij elkaar liggen. Vanmorgen was mevrouw Griffioen hier in de ring ontzettend blij met een eerste premie voor haar Twenter. En nu krijgt ze bericht dat de moeder van de Hengst Tiemen in Soka aan een darmoperatie is gestorven. Ja, zo betrekkelijk is het allemaal. Piet, ik geef met alle genoegen het woord aan jou. Dankjewel. Een vijftal 4 tot 6-jarige stermerries. Ik begin met nummer 210. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zal mogen zijn. Heeft veel halslengte, iets onderhals. Goede schouderligging en zo in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is wat hellend. De stap en ook in draf zou het paard meer tact moeten vertonen. En ook meer schakelend vermogen moeten tonen. Krijgt geen aanwijzing. Nummer 208, een paard wat edel in zijn hoofd is, heeft een iets horizontale hals. Voldoende lengte in die hals, de bovenlijn is ook voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Achterbeen is iets sabelbenig. De stap was voldoende ruim en ook met voldoende veer. In draf was het paard een beetje in een hoog tempo, miste wat zweefmoment en zou ook iets meer ruimte moeten maken in draf. Krijgt ook geen aanwijzing. Nummer 213. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Iets horizontaal in zijn hals. Ook dat, die hals komt iets zwaar uit zijn borst weg. Of iets diep uit zijn borst weg. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is iets hellend. Paard is ook licht sabelbenig. Paard stapt met voldoende ruimte. En in draf had het paard een goed achterbeengebruik. Het paard wordt vandaag vanwege rasbouw niet aangewezen. Dan krijgen we nu nummer 212. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Lang gelijnd. Heeft ook een lange hals. Paard heeft een voldoende schouderligging, een sterke bovenlijn. Kruis is iets hellend, zou ook iets meer lengte kunnen hebben. Paard is ook iets licht sabelbenig. We hebben deze groep wat langer laten stappen, want we hadden toch wel wat bemerkingen op de stap van dit paard. Hij zou iets sterker en iets met meer regelmaat moeten stappen. Maar in draf was dit paard heel opwaarts en had ook een goed sterk achterbeengebruik. Vandaar dat het paard wordt aangewezen, maar de stap is toch wel een aandachtspunt bij dit paard. Dus krijgt een eerste premie. Nummer 207. Een paard met veel front, zou misschien iets meer nek kunnen hebben. Voldoende sterk in de bovenlijn, gewenste kruisligging, ook een gewenste stand van het achterbeen. Een paard wat heel goed stapt en ook heel goed draafde vanwege een goede draf en een hele goede draf wordt het paard vandaag aangewezen en krijgt ook een eerste premie. Dank u wel, Piet. Drie oranje, herstel, 2 oranje en 3 blauw. Op kop geplaatst Fleur van Hielpen, catalogus nummer 207. Vader Marcus 491. De rasveredelaar zou je kunnen zeggen. Deze Fleur komt uit Barber van Hielpen, een kroon- en sportmerrie. Moedersvader Wiert 409. Fokkereigenaar mevrouw de Vries. Bakker te Hinderlopen. Zien we vanmiddag dus terug voor het kampioenschap van de oudere paarden. En daarnaast 212 Esther van der Marne. Een sterdochter van de kampioenshengst Johannes 484. Moeder Iris van der Marne. Een kroon dubbel A-merrie. Moedersvader Norbert. Fokkereigenaar topfokker Douwe van Voeken in Bolzwart.
En ook die zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap van 4 jaar en ouder. En dan tenslotte graag in dezezelfde ring 3, rubriek 9, 7 jaar en oudere stermerien, 214 tot en met 218. Dan komt u zo snel mogelijk. Jongens, rondstappen. Marijn, eerst rondstappen. Nee, rondstappen. Oh. Dat filmpje
De enig aangegeven modelmerrie verwachten we hier natuurlijk nog straks. En ondertussen komen de kroonmerries binnen. En Nage Okkema en zijn team die vliegen van hot naar haar. Maar ze werken er wel aan mee dat alles zo vlot mogelijk kan verlopen. Uw attentie. De plaatsing voorlopig bij de kroonmerries. 221, 222, 223, 220, 224 en tenslotte 219. En ik heb er een aantal van kunnen bewonderen hier bij de presentatie en echt om van te watertanden. Wat een kwaliteit bij deze groep kroonmerries. Dan herhaal ik voor vrouw Eertmans nog even de nummers. 221, 222, 223, 220, 224, 219. Is het slagen? Nou geweldig, ik heb er weer een fan bij. Het zonnetje schijnt. Fantastisch hoeveel publiek we al hebben op dit tijdstip. Misschien komen er vanmiddag nog wat bij in verband met het aantrekkelijke middagprogramma. Veel mensen ook uit Blauwhuis, dat doet ons goed. Dat blijkt maar eens te meer dat de samenwerking tussen de merkencommissie en de fokvereniging wel een stootje kan hebben. En welkom zou ik zeggen, Blauwhuis dus onder ons. Laten we hopen, zonder ook maar af te willen doen aan deze schitterende locatie, dat we volgend jaar het 70-jarig bestaan in alle glorie weer op onze oude vertrouwde Blauwhuister locatie met die schitterende basiliek in het centrum van het dorp op de achtergrond met elkaar mogen vieren. En dan onder leiding van de nieuwe voorzitter, als hij akkoord bevonden wordt door de jaarvergadering, Ferry Wolfswinkel van Vlieland, onze nieuwe roerganger, zoals het nu staat. En wie weet kan het ooit nog eens zo ver komen dat we voor een fokdag nog eens een keer uitwijken naar Vlieland. Met het hele circus op de boot. En dan keuring op Vlieland, dat zou wat zijn. Dan maken we er een midweek van. Net meer verhoord? Hier zitten we dan op Sint-Vries, maar dat begreep ik gewoon niet aan de kant ik wel, want de kwaliteit is heeg. En de verschillen uitermate liets, en dat zal haast niet blikken uit de bespreking van Sabine Zwaga. Ze dubben toch nog oer en wie zijn. Maar goed. Het verlossende woord wordt zoals steeds door mevrouw Sabine Zwaga tot u gesproken. Ja, dankjewel Henk. Nou, tot slot na een aantal hele kwaliteitsvolle rubrieken driejarigen mogen we nog een mooie rubriek met 6 kroonmerries beoordelen. En het aantal merries heeft ook nog een veulen gezoogd. En het is dan heel mooi dat fokkerij en keuringen samengaan en dat ze hier toch weer gepresenteerd worden. Nou, het zijn allemaal kroonmerries, ze behoren allemaal tot de top van ons merriemateriaal. Maar we gaan hier toch wel kritisch kijken welke merries we nog aan willen wijzen voor de centrale keuring. Voor eventueel een gooi doen naar het modelschap. Catalogus nummer 219.
Merrie met veel rasuitstraling, veel behang, 10 jaar oud. Een robuuste merrie. Haar veulen haalde net een eerste premie, begreep ik. Merrie die voldoende droog beenwerk heeft, maar in beweging helaas vandaag tekortschiet om aangewezen te worden voor de centrale keuring. Maar fijn dat deze merrie hier gepresenteerd is. Dan catalogus nummer 224. Een merrie met een goede bovenlijn, die iets hoogbeniger zou mogen. Merrie die resoluut stapt en in draf voldoende buiging in het achterbeen heeft, maar daarbij het voorbeen wat verder weg zou mogen zetten. Ook deze merrie wordt heel erg bedankt voor de presentatie hier, maar geen aanwijzing voor de centrale keuring. Ja, catalogus nummer 220 is een hele jeugdige merrie met veel front, mooie voorhand. Zou iets sterker op dit moment mogen in de aansluiting van de lendenen. Beenwerk is voldoende droog en correct gesteld. In stap en in draf zou ze meer mogen overtuigen. Stap mag meer lengte hebben. En in draf zou ze meer gedragenheid mogen tonen op dit moment. Dus ook geen aanwijzing. Dan catalogus nummer 223. Merrie die wat geslotener mag zijn in de bovenlijn. Een voldoende langgelijnde merrie met voldoende droog beenwerk. De stap is wat kwetsbaar op dit moment. De merrie heeft in draf veel trit, veel tact. Zou daarbij nog wel iets meer mogen doortreden met zowel het achter- als het voorbeen. Deze merrie helaas ook geen uitnodiging, maar bedankt voor de presentatie. Dan komen we bij catalogus nummer 222. Een langgelijnde merrie, ook dit jaar gezoogd, waardoor ze misschien nog wat aan bespiering kan winnen. Maar dat kan ze doen in de aanloop naar de centrale keuring. Merrie heeft een lichte hoofd-halsverbinding. Die stapt voldoende takmatig, maar mag meer lengte in de passen kopen. Als de merrie gaat draven, heeft ze een groots optreden, veel vermogen, veel balans, veel tact. Dus we zien haar heel graag terug op de centrale keuring. En dan op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 221. Een merrie met veel uitstraling, royale schouderpartij, keihard beenwerk, die vlijtig stapt, draaft met veel lenigheid, schakelend vermogen, veel afdruk. Ook deze merrie zien we graag terug op de centrale keuring en krijgt dus een aanwijzing. Gefeliciteerd. Dankjewel. Een prachtige beschrijving en omschrijving van alle kroonmerries in deze toprubriek. 2 aanwijzingen derhalve, 3 voor de centrale keuring. 2 aanwijzingen voor de centrale keuring. En dat zegt iets over de kleine verschillen in deze rubriek. Een topnummer in de persoon van catalogus nummer 221. Uit de fokkerij van Van Voeken in Bolsward. Talina van der Marne. Een jonge Tjalling uit de Jaspermoeder, Merel van der Marne. En die zien we natuurlijk vanmiddag terug voor het kampioenschap van de oudere paarden. Dat geldt eveneens voor 222. Terza van Jentjespleets. De vader is Michiel 442 uit een rindertmoeder genaamd Trientje, de kroonmerrie, prestatiemerrie met een dubbel A. En die 2 paarden zien we dus terug in de kampioenskeuring. En de overige, helaas geen uitnodiging voor de centrale keuring. En dat zegt nog iets over hoe hoog of de lat in dit geval wel niet heeft gelegen. Marijn Zwart, ik zou zeggen, laat ons nog een keer genieten van die aansprekende bewegingen van Talina van der Marne. En dat geldt ook voor Reinder Agricola met Jentje, Tirza van Jentjespleets. En natuurlijk ook applaus voor de overige 223, 220, 224 en 219. Dan nog 1 modelmerrie te goed in deze ring.
dan heeft iedereen net mooi tijd om even te beginnen. We hebben de volgende tijd leren. Je krijgt een trommel. Nee, Maar we wel, hebben het is prachtig waar. mooie schema's die met Pieten. Ja, heel goed. Wij zijn er ook. Hoe laat is het nou weer, hoor? Ja, het is nu 12 uur. Kan ik u alvast melden dat zodra hier de modelmerrie is beoordeeld en hiernaast de oudere stermerries zijn geplaatst, dan ligt het in het voornemen om even kort te pauzeren en willen we eigenlijk om 1 uur weer beginnen met de kampioenskeuringen. Als eerste uiteraard de veulens. Het hoogste model predicaat. Het hoogste predicaat wat we bij de merries in onze fokkerij kennen. En een prachtig voorbeeld hiervoor staat hier thans opgesteld. Mooi rastypisch. $225. Op de locatiekeuring, ik meen vorig jaar bij Stal Chardon te Jorbert, gekroond tot model in eigendom bij de familie Duiven en Lettinga, of de combinatie daarvan in Hartwerd. En dit is natuurlijk nu het paradepaard van de stal. Een prachtige merrie met veel statuur. Maar goed, we laten het oordeel uiteraard met alle genoegen over aan mevrouw Zwaga straks. Kunt u straks in de pauze eventjes wat eten of wat drinken? Er is ruimschoots gelegenheid toe. U kunt even kijken bij standhouder vroeg op en laat thuis vermoedelijk. Maar dat hebben wij ook wel eens last van. Terwijl u geniet van deze modeldochter van de hengst Eibert 419, geef ik nog even de deelnemers aan de kampioenskeuring bij de veulens. Als eerste de hengstveulens, categorie nummer 10 en 11 van donderdag en van vandaag 148 en 164. Bij de merrieveulens 48, 66, 131 en 125. Veulenkampioenschap mogelijk gemaakt door de ruwvoerhandel en stalling van S.A. de Vries in Witmarsum. 1 uur gepland. De toelichting komt zoals gebruikelijk van mevrouw Sabine Zwaga. Ja, en ik sta hier natuurlijk niet alleen. Ik sta hier met collega's Jan Hellings en Annemieke Elsinga. En tot slot, deze tweede fokdag van Blauwhuis in Harig hebben we nog een presentatie van een modelmerrie. Hoogste predicaat binnen ons stamboek. En deze merrie is ook een toonbeeld van duurzaamheid. In mei nog een veulen gehad. Ik neem aan dat die er nog bij loopt, gezien de leeftijd. Merrie toont zowel duurzaamheid in exterieur als in beweging.
stapt met veel gemak, veel ruimte, actief en draaft met een krachtig achterbeen opwaarts. Dus ja, de merrie wordt beloond met een eerste premie en we zien haar heel graag terug op de centrale keuring. Zeer bedankt bij de dames Sabine Zwaga, Annemiek Elzinga en de heer Jan Hellings voor hun bijdrage aan deze rubrieken tot dusver. We zien jullie natuurlijk straks vanmiddag bij de kampioenskeuringen nog een keer in actie. Uw attentie en applaus voor deze prachtige rastypische modelmerrie. Een eigen fokproduct, wat wil je nog meer? Een hengstfokken, dat is het volgende doel denk ik. Maar ze hebben wat dat betreft al heel veel bereikt. Applaus ook voor het echtpaar Duiven, de fokkers van deze Silke van der Ridderdiek, dochter van de hengst Eibert 419, uit een wopkemoeder Amarins van der Ridderdiek. Proficiat. Nou, dan spoeden wij ons even naar de overzijde voor de 7 jaar en oudere stermerrien.